Ja, dit is het. Hé, hey, waar hebben we weer? Ja. Zo, dat haast met zo'n pick-upje, hè? Dan was er weer op ziekje. Oeh, we winnen weer. Hier al zit hier, het is een historisch moment. 40 jaar geleden kwamen ze met de Goedroensagen. Dat is precies 40 jaar geleden. Zo'n 80 houden ze er samen weer mee op. Maar nu is het er weer. En de Ski Marion had de primeur. Jim had de primeur. Hier al.